Zeg Bram, hoe kijkt dich nu eigenlijk het meeste heruit? Ja, hoe ik het meeste naar uitkijk is eigenlijk van alles. Vooral het samen zijn van de hele groep, om dan samen het talent te mogen laten zien aan een heel voltallig publiek. En ja, daar kijk ik het meeste naar uit. Maar even nog wat anders, hoe kijkt dich eigenlijk het meeste naar uit? Is dat goed? Wat mij het meeste aanspreekt, dat is eigenlijk, want hier dat plein vol geboet is, met zo'n soort van catwalk. Die van hier naar daar gelopen geloof ik, en dan komt door een bühne en nog ergens in de koor. En dan is de straat afgesloten aan 3 plaatsen. En als het dan allemaal in bedrijf gaat, en het draait allemaal, ja, dat is eigenlijk het moment wat in mijn kop zit. Dat is wel heel schoon, hè? Ja, hoe ik het meeste naar uitkijk eigenlijk om gewoon te gaan beginnen. Iedereen, wat nu ook hier staat, samen te kunnen gaan oppakken. Toewerken aan een supermooi evenement wat we met z'n allen gaan neerzetten. En daar kijk ik echt het meeste naar uit, echt beginnen met z'n allen. Ik kijk het allermeeste uit naar het moment dat we het morgen gaan uitvoeren. Wie het idee ontstaan is, wordt zo klein en zo ontastbaar. En als ik al zie wat er al in 2 jaar gegroeid is, met de samenwerking van zoveel mensen, zoveel vrijwilligers en zoveel mensen die belangeloos hieraan willen bijdragen, dat is zo motiverend en dat geeft het gewoon een kick. Ik kan echt niet wachten tot we aan de gang gaan en dat we ook echt kunnen spelen.